Ik hoorde toevallig een uurtje geleden de verkoopcijfers van het album. Daar stond ik eigenlijk al een beetje van te kijken, want je maakt zelf een inschatting. En daar zat hij ver boven, dus daar was ik heel blij mee. Is dat inderdaad iets wat je als artiest bijhoudt? Of is dat iets wat juist je platenmaatschappij heel erg bijhoudt? Nou, dat hou je beide bij. Zelf vind ik het leuk om te horen, maar de maatschappij zit er natuurlijk bovenop. Want voor hun is dat erg belangrijk. Maar hij doet het heel goed. Hij is verleden week de top 100 weer. Het gaat eigenlijk net een beetje als met Laat het licht maar uit. 2 keer de top 100 in, 2 keer National er weer uit. Dus misschien volgende week er weer in. Hij doet het goed. De reacties zijn super. Vooral ook van de ballads. Daar ben ik blij mee, want ik ben zelf erg gek van ballads. Dus, maar ja, de nieuwe single wordt toch nog geen ballad. Toch weer een vrolijk nummer. De titelsong van het album, Alles Vergeven, dat gaat denk ik half augustus zo'n beetje uitkomen. Dat gaat een nieuwe single gaan worden. En ik ben eigenlijk wel erg benieuwd wat die gaat doen, want de tekstschrijver die heeft tot op de dag van vandaag gezegd, die gaat het best doen. Dus ik hoop dat ik hem over een paar weken een hand kan geven, van je hebt gelijk. Anders wil ik hem nooit meer zien, nee hoor. Heb je er een weddenschap van gemaakt? Nee. Laten we dat maar nu doen. Ja, een kratje bier. Lekker.